In de afgelopen weken leerde ik corona kennen. Ze was nog niet zo lang in Nederland en had een indrukwekkende reis achter de rug. Vleermuisspotten in China, een stedentrip naar Milaan en carnaval vieren in Brabant. Het begon tussen corona en mij met wat onschuldig geflirt. Vorige week sloeg de vonk dan toch echt over. Je hebt een keelpijn uit de hel. Het is bijzonder. En je hoest je helemaal leeg. Het ging allemaal wel erg snel. Zo gemakkelijk als ze meeging naar huis, zo moeizaam bleek het om weer van haar af te komen. Je energiepeil gaat naar nul. En je bent koortsig en je bent niet helder. Je bent er helemaal niet meer scherp bij. Je zit voor je gevoel de hele dag een beetje te ijlen. Ik kende de verhalen die over haar de ronde deden natuurlijk. Over hoe vreselijk ze omging met oudere en kwetsbare mensen. Maar als jonge en gezonde man denk je toch dat het zo'n vaart niet zal lopen. Die kan ik wel aan, dacht ik. Ik heb het idee dat juist omdat de focus zo ligt op de kwetsbare groepen en terecht, dat daardoor de mensen buiten die kwetsbare groepen misschien denken van nou, ik ben onschendbaar. Ik ben onverwoestbaar en mij kan dit virus niks maken. En dat is gewoon niet het geval. Nu, zo'n 10 dagen later, denk ik daar anders over. Die corona is gevaarlijk. Hoe jong en gezond je ook bent. Op een gegeven moment merk je dat het wel heel erg anders is dan een gewone griep of een gewone verkoudheid. En dan merk je dat het eindeloos duurt. Dat het veel langer duurt dan een gewone griep. Ik heb haar na een ellendige week de deur uit weten te werken. Ik hoop dat jou zo'n week bespaard blijft.